we zijn hier op vakantie, dus het is voor ons helemaal top. Vakantie, terras, mooi weer. Ja. Kan niet beter, toch? Nee, kan niet beter. Nee. En we hebben al geshopt, dus Kijk eens aan. het is echt een topdag. Lekker in het centje. Hè? En we zijn blij dat we weer bij de restaurants dat we weer aan tafel kunnen. En we hopen dat die lockdown dat het gauw dienen is. Ja. Ben je er rond daar? Wij wel. Ja, ik ben hier in Spanje eigenlijk formeel en ik ben hier even tijdelijk in Nederland. En ik ben hier in Dokkum, ik ben hier geboren en getogen. En ik zeg mijn vriendin, we moeten maar eens even weer in Dokkum zijn. Nou, en dat komt heel goed uit. Het is prachtig waar. Hè? En ja, ik voel me hier echt wel weer thuis. We hebben hier 3 maanden uitgekeken, hè? Nou, we zijn hier op vakantie en we hebben echt wel expres geboekt met het idee van de terrassen gaan weer open. Dus dat we hier dan weer gewoon lekker kunnen gaan zitten. Hoe smaakt het dat? Nou, dit smaakt heerlijk. Ja. En het smaakt dubbel goed vanwege het waar en terrassen weer riepen. Ja. Dit lijkt mooi waar voor natuurlijk om hier even te zetten. Machtig mooi waar. Ja, ken je hoor, nee, morgen weer minder volgens mij. Ik heb krijg van boord en ik ben momenteel in Dokkum. Ik denk, maar wat vat me niet proeven.